Mic check. Goedenavond. Kom op, dit is pas 8 uur. Is geen, is niet 2 uur. Goedenavond. Kijk, nu voel ik me welkom. Nou, voor de mensen die eerder bij Pakhuis zijn geweest tijdens een Witte Aanzetavond, die weten dat ik zie het bijna dit soort ontmoetingen als familiebijeenkomst. En daardoor krijg ik vaak tip van daarboven. Jullie weten, voor die bekenden, die weten, de klok is mijn grootste zorg. En dus dit keer, aangezien dat het onze laatste van het jaar is, heb ik me echt me voorgenomen om me zo goed mogelijk aan de tijd te houden. Oké, en welkom allemaal. Mijn naam is Sunny Bergman. Bij deze dus. Ja, dit is Jerry Avrier. Applausje misschien wel voor Jerry. Ik wou heel even kort, voordat we beginnen met de avond, toch even stilstaan bij de heftige gebeurtenissen van 2 weken geleden en ook daarna. Jerry is natuurlijk heel druk geweest met KOZP. En we hebben kunnen zien wat er is gebeurd in Eindhoven. Jij was daar. Jerry, kan je heel kort iets vertellen hoe het was om tegenover die woedende massa te staan? Ja, ik heb in ieder geval nog geen tijd gehad om te verwerken wat ik afgelopen 8 jaar allemaal meemaak. Maar omdat je blijft doorgaan, er moet weer iets georganiseerd worden. Vandaag moet gebeuren. Gelukkig heeft Sunny, ik denk dat ik een massa heb gehad dit keer, Sunny en het team hebben het opgepakt. Maar voor mij is, als ik daar sta, maak ik me meer zorgen om mijn medestanders, strijders, om zo te zeggen. Ja, het is gewoon iets dat, misschien deed het wat me meer pijn deed dan wat ik daar heb meegemaakt, is meer hoe bepaalde leiders in dit land hebben gereageerd. Dat vind ik zo. Je mist een bijval, omdat je weet, ze zeggen je moet de regels volgen, je moet meedoen, noem maar op. En je doet dat en je wordt afgestraft. En die mensen voelen zich gewoon gesterkt iedere keer, omdat ze denken je bent vogelvrij. En dat is iets dat niet ik alleen, Mitchell Isaias, volgens mij is ook in de zaal. Ik zei ook nog tegen hem, moeten wij wel met z'n tweeën op dezelfde plek zijn? Zo erg is het, met al die bedreigingen en alles, dat je kant op komt. Maar ik ben wel blij dat er genoeg mensen zijn in dit land die dat niet pikken. En sommigen denken het stiekem, maar durven niet. Maar ik hoop dat ze vanaf nu wel iets van gaan zeggen, zodat we snel dit in ieder geval hopelijk achter ons kunnen laten. Met andere woorden, Dat wil ik gewoon nog benadrukken, Jerry. Uit de grond van mijn hart wil ik gewoon jou en KOZP en iedereen die de straat op is gegaan bedanken. Wat jullie gedaan hebben is monumentaal. Dank je wel. Nou, over monumentale daden gesproken. Schoolbesturen. Ja. Wie werkt in het onderwijs hier uit de zaal? Wauw. Mooie opkomst. Echt mooi, goed. Hoor. Ja. Oké, even een achtergrond van deze avond. We hebben met Wit aan Zet gewerkt aan een manifest om kansenongelijkheid in het onderwijs tegen te gaan. Dat manifest is niet te lezen, maar te zien. En dat is ondertekend vlak voor de verkiezingen door bijna alle politieke partijen. En vervolgens hebben we gesprekken gehad met Marlijn Moorman, de wethouder. En zij heeft aangegeven van, ja, we willen het graag uitvoeren, maar we hebben eigenlijk ook de hulp nodig van schoolbesturen. Daarom hebben we zoveel mogelijk mensen uitgenodigd van schoolbesturen en ook directies van scholen, die moeten ook daarbij natuurlijk helpen. En dat is het doel van de avond, toch? Ja, zeker. Wit aan Zet is eigenlijk voor de nieuwkomers is begonnen nadat Sunny haar documentaire Wit is ook in kleur had uitgebracht. En er waren heel veel witte mensen die zeiden, hey, ik wist het niet, oh wat erg, of ik weet nu waar je de jaren over heeft gehad, dus ik wil iets betekenen. En Sunny belde me op
wat moet ik met al die witte mensen? En ik zei, en wij hebben... Jerry de witte mensenfluisteraar. Dus we hebben even gesproken en uiteindelijk is dit mooie initiatief uitgekomen. En we hebben heel snel Pakhuis de Zwijger gevonden als ondersteunende partner om hier te mogen zijn. Zoals jullie weten, was er geen entree. Het is gewoon, ja, hier is inmiddels ons huis ruim 2 jaar nu. Mm-hmm. En voor ons is na het tekenen van het manifest was voor ons natuurlijk logisch. Welke partijen nog meer? Het gaat ons om, onze kinderen komen in lokaal binnen en er staat iemand voor hun. En die gaat hun voorbereiden op de toekomst. Maar wie heeft welke verantwoordelijkheid? Wie bepaalt wat? Wie kan zeggen, deze lesmateriaal gebruiken we? Of wie kan zeggen, wie neemt de docenten aan? Of wie bepaalt welke curriculum dat ze moeten behandelen? En wij dachten, wij weten niet zoveel van. Daarom is het mooi dat je zoveel expertise in de zaal zijn. Dat gaan we straks uitzoeken hoe we dat kunnen fixen. Ja, en deze avond gaat als volgt. Het eerste gedeelte is plenair. Daarin zullen we praten met verschillende mensen uit het onderwijs en ook de gemeente en onderzoekers. En in het tweede gedeelte gaan jullie uiteen. Als het goed is, hebben jullie gekozen voor welke deelsessie je wilt gaan. Klopt dat? Hebben jullie zo'n papiertje in de hand? Niet iedereen. Ja. Hou het goed vast als je. Ja. Wie heeft nog geen papier, gekleurde papier? Oké. Okay. Achteraf is dus de keuze tussen 3 deelsessies. Heel kort. Ja. Onderadviseren en kansenongelijkheid, segregatie in het onderwijs en als laatste curriculum en representatie. Ja, dus bij kansenongelijkheid gaan we het hebben over op wat voor manieren kunnen we zorgen dat kinderen met een migrantenachtergrond dezelfde kansen krijgen als witte kinderen. En bij segregatie gaan we het hebben over hoe kunnen we tegengaan dat Amsterdam zoveel scholen kennen die enorm gesegregeerd zijn. En waar gaan we het over hebben bij het curriculum? Gaan we kijken naar wat voor aanbod dat aangeboden worden aan onze kinderen. En op wat voor manier kunnen we dat aanbod minder eurocentristisch maken? Dus als je nog niet hebt gekozen, denk nu even na bij welke sessie zou ik me graag willen aansluiten. Misschien vertaald. Ze krijgen een aanbod, maar wij zijn van mening dat er geen compleet verhaal wordt meegegeven aan de kinderen. Waardoor heel veel kinderen buiten vallen. Ze zijn niet vertegenwoordigd. Dus wij zeggen niet dat per se dat wat ze krijgen dat fout is. We zeggen alleen, hoe maken we het een compleet verhaal van? Zodat iedereen zich vertegenwoordigd voelt in het onderwijs. Oké. Dan gaan we nu beginnen met de eerste sessie, een verhaal uit de praktijk. Ik wil jullie graag uitnodigen naar het podium. Dit is de rector-bestuurder van het Lely Lyceum. En dat is Jeroen, dat ben jij toch? Ja, oké, neem Lely plaats. Lely Lyceum. Ja. En dan hebben we John, jij bent leerkracht op het Lely Lyceum. En dan hebben we Kieken, jij bent leerling, toch? Ja, welkom. Ik begin bij jou, John. Hoe denk je dat het wat uitmaakt wat voor leerkracht voor de klas staat als je kijkt naar hoe je het meeste uit kinderen kan krijgen? Het zal niet mogen uitmaken. Daar ben ik van overtuigd. Maar je hebt natuurlijk leraren met heel veel ervaring die daar misschien anders tegenaan kijken. Maar we hebben heel veel overleg over leerlingen. En we proberen, de meeste docenten bij ons op school, alle docenten mag ik wel concluderen, zijn heel bevlogen. Het zijn heel bevlogen docenten en die hebben allemaal als doel om het beste uit de leerlingen te halen. En een paar van die bevlogen docenten die zitten daar. En die hebben echt vanaf het begin dat die kinderen bij ons binnenkomen, zetten ze alles in om die kinderen op een hoog niveau te krijgen. En dat lukt bij ons redelijk goed. Ja, want jij hebt verteld, Jeroen, in het voorgesprek dat in de HAVO bij jullie 69% van de kinderen eigenlijk een lager schooladvies hebben gekregen. Ja, dat klopt, inderdaad. Ja? Hoe hebben jullie ervoor gezorgd dat die kinderen zeg maar op een hoger niveau instromen? Nou, wat we vooral doen is kinderen die een combi-advies hebben. Dus bijvoorbeeld MAVO-HAVO, dat we die in de hoogste groepen zetten. En dat blijkt dus te werken. En wat we ook doen is echt gesprekken met de basisschoolleerkrachten.
Want elke school heeft een zogenaamde warme overdracht. Hè? Dat gebeurt. Dus VO-scholen met PO. En wat wij doen, dat is een behoorlijke investering, maar ook dat is het dus blijkbaar waard. Dat over elke leerling die bij ons binnenkomt, wordt een gesprek gevoerd van, ja, hoe zit dat eigenlijk? Je krijgt nu een advies, laten we zeggen HAVO-advies. Er is ook een toets bij. Wat betekent dat nou? Waar zou die het beste kunnen plaatsen? En dat persoonlijke gesprek, ja, dat kost dus mega veel tijd. Daar ben ik gewoon heel eerlijk in, maar het is het wel waar. Dus bij jullie is dat ook bewuste inzet. Jullie hebben eigenlijk beleid gemaakt. Dat is zeg maar al tip nummer 1 voor andere scholen. Dat jullie hebben gezegd, wij doen die investering omdat we dit zo belangrijk vinden. Ja, dat klopt. Want je kunt het over kansen hebben en je kunt het over een brede school. Hè, daar gaan we straks ook nog over hebben. Wat de voordelen daarvan zijn, dan moet je het ook dus doen. Ja. En dan moet je er dus ook tijd voor maken. En jij zit op deze school. Wat was jouw schooladvies voordat je naar de middelbare school ging? Ik heb in groep 7 heb ik de entreetoets gemaakt. En toen had ik HAVO-VWO gescoord. En een jaar later heb ik de CITO-toets gemaakt. En daaruit bleek dat ik een kaderadvies had. VMBO-kader. Ja. Ja. En wat gebeurde er toen je naar het Lely Lyceum ging? Toen hebben ze mij hulp aangeboden. Want ik had aangegeven dat ik na dat ik kader had gescoord, dat ik heel erg, ik was verdrietig. Mm-hmm. En ze hebben me een kans aangeboden om toch HAVO te doen en ook nog het tweetalig onderwijs te volgen. En ik zit nu in de derde, dus het is uiteindelijk goed gekomen. Ja. En dat is dus ook door de inzet van de school gekomen dat je hoger kon inschalen? Want in de eerste ben ik ook nog getest op faalangst. En daaruit bleek dat ik wel degelijk faalangst had. En dat was de reden misschien waarom je het niet goed had gedaan bij de CITO. Ja. En toen heb ik een training gevolgd en ik durf nu voor mensen zelfs te prijzen. Ja, je zit hier gewoon. Dus die faalangst die is wel een beetje voorbij. Ja, wel een beetje. Nou, ik vind het hartstikke dapper van je. En je had het net even over de brede school. Waarom is de brede school goed om te zorgen dat kinderen door kunnen stromen? Nou, het is misschien ook aardig om te zeggen dat ik hier voorheen op een kathedrale school heb gewerkt. En wat we daar zien is dat het houdt zichzelf in stand. Dus als je daar op zit, is het heel comfortabel, want je zit in die flow en je kunt ergens heen gaan. Maar die vroege selectie die we in het Nederlands onderwijssysteem hebben, die is al behoorlijk funest voor veel kinderen. Dus, Kieran heeft er net iets over gezegd. Als je toevallig op je 12-jarige leeftijd een bepaald advies krijgt, je gaat naar een school, soms kan het passen en zit je er goed in. Als het niet goed past, omdat je even wat meer tijd nodig hebt als kind om te ontwikkelen, dan geven we die dus op een brede school. Dus je kunt inderdaad nog op een latere leeftijd naar een hoger niveau gaan. En dat kan zelfs nog in de echt hogere jaren. En dat maakt een brede school bijzonder. Heel goed, denk ik, voor kansengelijkheid, wat natuurlijk ook een thema is in de lokale politiek. Maar het is ook een spannende. Maar eigenlijk zou, als ik jou hoor, zou de gemeente veel meer op brede scholen in moeten zetten. En categorale gymnasia en zo, dat is dan eigenlijk niet handig voor de doorstroommogelijkheden. Nou kijk, categorale gymnasia die voorzien in een behoefte. En ik heb er met heel veel plezier gewerkt, dus je hoort mij niet negatief spreken over een categorale gymnasium. Maar ik zeg wel dat als je het over kansengelijkheid hebt en over dat probleem van die vroege selectie die we hebben, dat de gemeente inderdaad veel meer moet gaan zitten op brede scholen en die kansen moeten bieden. Ja. Ja. En hebben jullie ook een divers, ik kijk even naar jou John, hoe is de samenstelling van de leraren? Want je bent zelf geen witte man. Nee, het lerarenkorps is tegenwoordig ook heel divers. Ja? Dat was het in het verleden niet. Nee. En is dat ook een bewuste keuze geweest om het lerarenkorps diverser te maken? Nou, ik zit er zelf nog kort, dus ik heb daar geen invloed op gehad. Maar ik vind wel, ik kan even voor mezelf spreken, dat het heel belangrijk is dat je ook die diversiteit in je team hebt. Waarom? Omdat docenten rolmodellen zijn. En het is een beetje zo'n modewoord misschien, hè? Ja, rolmodel, wat betekent dat nou? Maar je moet denk ik als jongere iemand voor die klas hebben staan die kan inspireren. John geeft aardrijkskunde. Dat is belangrijk dat dat goed wordt gegeven. Maar nog belangrijker vind ik van een docent die ik aanneem, dat die rol pakt. En niet alleen de taak van goed lesgeven, maar ook staan voor je idealen, zorgen dat die kinderen dat hogere niveau kunnen bereiken. Ja, en heb jij les van John? Ja, ik krijg aardrijkskunde van hem. En hoe is hij? In het Engels.
Ja, in het Engels. Het is wel een aardige meester en hij kan... Maar wel streng. Nee, maar het is ook een stukje achterstandswegwerkingsbeleid, vind ik, in het onderwijs. En remediale hulp is echt een van de pijlers. Ja. En daar moeten we flink op inzetten, vooral Nederlands. Nederlands is echt een probleem. En als kinderen het Nederlands goed beheersen, dan hebben ze een betere schoolcarrière over het algemeen. Denk je dat het voor jou wat makkelijker is om te zien van... hey, bij dit kind zit onbenut potentieel? Dat heb je zeer zeker. Je ziet kinderen die heel helder kunnen denken, maar niet op papier kunnen zitten. En daar word je vaker mee geconfronteerd op zo'n school. Ja. En dat is wel jammer. En als je die kinderen wel dat taalgevoel bijbrengt, waar het examen vol mee staat, jammer genoeg. En het zijn woorden als woorden die wij dagelijks gebruiken, zoals geringen, verpauperen, verloederen, noem ze maar op, gezegden, waar kinderen echt... En vooral het zijn sommige kinderen die thuis ook niet Nederlands als voertaal hebben. Ja. En wat je dan merkt is dat ze gewoon dat taalgevoel niet hebben. En een tekst, dat taalbegrip en de woordenschat, dat zijn twee dingen waar je echt enorm op moet inzetten in het onderwijs. Dus dat is wil je die achterstanden wegwerken. Dus daar hebben jullie als school ook een systeem. Daar doen we heel veel aan met banduren en dergelijke en extra uren Nederlands. Ja. Dus niet alleen Nederlands, als ik heel even mag toevoegen, maar ook inderdaad taaluren. En waarom is het zo belangrijk? Omdat ik vind dat als een kind de capaciteit heeft voor een HAVO-opleiding, maar omdat door omstandigheden thuis niet dat taalniveau op juiste instapniveau is, dan is het dus onze taak om daar wel mee aan de slag te gaan. Ja. Dat kost tijd en geld, maar dat moeten we dus wel doen. Ja. Oké, ik wil jullie bedanken. Ja. Hartstikke gefeliciteerd dat je hier zo voor al deze mensen hebt gesproken. Ja. En gefeliciteerd met de goede... dingen die jullie doen op school voor de kinderen. We gaan naar het volgende onderwerp. Dankjewel. Mustafa, wil jij naar voren komen? Mustafa Kadari. Yes. Nou. Zitten we. Inderdaad. Weet je, even tussen ons. Ik zou ook zeggen, ik heb aardige meester als die naast me zit. Nee hoor. Adjunct directeur en locatieleider bij de Indische basisschool. Klopt dat? De Indische buurtschool. Indische buurtschool. Klopt. Een basisschool met twee locaties. Dat klopt inderdaad. Gemeendewijk. Maar is niet, je zou denken gemeendewijk, dus gemeende school. Maar blijkbaar was het niet vanzelfsprekend. Dat klopt ook. Dat klopt. Wat is gebeurd? Nou, inderdaad, de Indische buurtschool die staat ook midden in de Indische buurt. Dat klopt helemaal. De Indische buurtschool die voorheen, die Jepikon school, die bestaat uit twee locaties. Eén locatie op de Baliestraat. En zover eigenlijk een paar meters verder zit ook de andere locatie op de Bankastraat. Nou, inderdaad, het proces van gemeenteschool die is gestart bij ons sinds ongeveer 14 jaar geleden. Direct of indirect dankzij postcodebeleid. En ik kijk een beetje naar de voorzitter van de stadsdeel Zeeburg vroeger. Nou, die heeft ons enorm geholpen, de postcodebeleid, om echt de ouders... ik heb een hekel aan die naam, maar dat ga ik toch zeggen. Witte ouders of hoogopgeleide ouders en zwarte... laagopgeleide ouders. Nou ja, in het geval die witte ouders, hoogopgeleide ouders... waren gewoon verplicht, gedwongen... om een school te kiezen binnen de buurt, zeg maar. Nou, dat was natuurlijk niet makkelijk. Ja, dat wou ik vragen. Kwamen ze van, we wilden altijd hier komen, nu mogen we komen. Nee, zo makkelijk was het niet. Het was echt, mensen waren echt heel erg boos, woedend. Oh. Nou ja, het gaat over mijn kind. Ik wil ook natuurlijk de beste school, de beste toekomst voor mijn kind. Dat snap ik ook. Nou, in ieder geval zijn toch met heel veel moeite, waren toch, ze hebben een klein groepje van 6 of 7 ouders, die hebben toch geaccepteerd, hè? Nogmaals, geaccepteerd om toch in contact te komen met de school. Dus dat was gewoon eigenlijk even lopen buiten. Je ziet ook verschillende... Het was gewoon om de hoek. Om de hoek, inderdaad. Dan heb je meteen eigenlijk een heel ander beeld. Nou, die 7 of 6 ouders, die hebben de moeite gehad en die zijn binnen de school gekomen. Nou, die hebben ook inderdaad contact gehad met de school. En daar is het eigenlijk, de start is begonnen.
En hoe staat het nu voor? Nou ja, het is niet, ook nogmaals voor de duidelijkheid, men gaat niet denken van het is 1, 2, het is gelukt. Nou, absoluut niet. Er is heel veel gedaan. We hebben als team, als collega zeg maar ook als bestuur, we waren gewoon eigenlijk aan het zoeken, aan het kijken hoe kunnen wij eigenlijk dit nog, dit 6 of 7 ouders die op school waren, die waren zeer geïnteresseerd, ook gemotiveerd. Die hadden ook de kans, de ruimte gekregen van ons, als school, om mee te denken, om mee te kijken van wat zijn nog meer mogelijkheden, wat kunnen we nog doen om te zorgen dat het een echt een gemeente school te worden. Het is natuurlijk ook gek als je toch kiest voor om in de week in de buurt te wonen en voor jouw kinderen kies je dat een paar kilometers verder eigenlijk ja. met een fiets. Dus wij hebben heel goed geluisterd naar de ouders. De school was eigenlijk open, bereid om mee te denken. Nou ja, bijvoorbeeld een van de concrete voorbeelden. We zijn met een paar mensen bijvoorbeeld naar Rotterdam gegaan. Omdat daar was de 4-ambachten school uit mijn hoofd. Die had ook precies hetzelfde scenario. En die heeft ons ook geholpen met een paar tips. Bijvoorbeeld dat in plaats van altijd, dat is het gebaar, dat zal ik nooit meer vergeten. Die was ook van de directeur van die 4-ambachtschool. Die heeft ons verteld van, het is, we waren ook heel goed bezig met de vorige populatie nogmaals. Maar met de nieuwe populatie zegt hij bijvoorbeeld, nou, in plaats van alleen maar binnen blijven werken, heel goed bezig binnen de school, probeer ook naar buiten te gaan. Dat betekent naar de buurt, naar andere instanties. Betrek de buurt, betrek de mensen. Laat zien dat je ook eigenlijk goed bezig, maar ook laat zien dat je ook een hele belangrijke positie, belangrijke functie binnen de buurt hebt. Maar vond je het niet vervelend dat... Ik zou snel denken, ja, die witte ouders stellen zich gewoon aan. Waarom moet ik extra voor jou een soort traject gaan aanhalen om je binnen te houden? Nou ja, we hebben misschien geluk, maar we hebben echt een hele zeer betrokkene ouders. Van alle verschillende zeg maar, hoeken. En met name ook die hoogopgeleide ouders. Ook samen met de anderen. Er zijn ook trouwens die hoogopgeleide ouders. Niet algemeen, niet alleen maar wit. Maar ook van andere culturen. Voor de duidelijkheid. Er zijn nooit natuurlijk zwart-wit. Dus dat is... Nou, in het geval, die hebben inderdaad ons geholpen. Maar het cruciale situatie was... Nou, we waren heel lang bezig met bijna één populatie... En opeens kregen we te maken met weer een andere kant van het verhaal. Hoe gaan we eigenlijk zorgen, wat kunnen we doen om met de verbinding te creëren binnen al die twee groepen? Ja. Wat veranderde bij jullie zelf dan? Want zoals je zegt, jullie waren met één populatie bezig en nu is het mixed, gemengd. Hoe ben jij daarmee, wat veranderde bij het team? Of deden jullie gewoon altijd wat jullie deden? Nou, we waren ook eigenlijk al bereid om echt en klaar om ook een afspiegeling van de buurt te worden. Ja. Dus al die postcodebeleid, de mooie dingen die zijn ook in de buurt nu ook eigenlijk gebeurd. Dus de Indische buurt is totaal veranderd. Nou, dus de school moet ook eigenlijk meegaan met de hele ontwikkeling van de buurt. Dus we waren ook eigenlijk maar klaar. We zagen ook natuurlijk een kans voor ons. We hebben natuurlijk heel veel veranderd. We hebben heel veel geluisterd. Maar ook, we hebben ook natuurlijk gekeken hoe kunnen wij, niet alleen voor één groep, maar ook voor de hele school iets goed eigenlijk organiseren. Dat is bijvoorbeeld een hele belangrijke project. Die hebben wij sinds 14 jaar of 15 jaar gestart. Ouders ontmoeten, oudersproject. Dat is echt specifiek een gelegenheid momenten. Dat zijn 4 of 5 keer per jaar. Dat de ouders van al die verschillende culturen een hapje meenemen. En dan gaan ze ook met elkaar praten, discussiëren. Maar wat ook belangrijk is, echt luisteren naar elkaar. Contact met elkaar. Dat gebeurt niet inderdaad als je bij de school 's ochtends jouw kind brengt. Goedemorgen, goedemiddag, fijne dag verder. En je gaat snel, natuurlijk heb je niet zoveel tijd. Maar daar is het natuurlijk heel anders dan een informatieavond. Hier heb je echt het moment. Dus de opvang is geregeld voor de kinderen bijvoorbeeld. Die gaan naar school opvang. Daar kunnen ze ook een hapje eten. Maar de ouders zitten gewoon echt letterlijk, fysiek, gewoon te luisteren naar elkaar. En ook met elkaar te denken over allerlei thema's. Over de buurt, over de school. Over wat ons eigenlijk
verbinden in plaats van eigenlijk uit elkaar te leren. Wauw, bij die deelsessies ben je ook bij, toch? Ja. Altijd. Okay. We willen zeker meer horen. Alleen zoals je zag, vandaag ben ik echt... Sonny is mijn klok. Als ik Sonny zie, moet ik gelijk naar de klok kijken. Nee, echt bedankt. Mag ik applaus voor Mustafa? Nou gaan we door met het volgende panel. Ik wou graag naar voren halen Rutger Grootwassing. Is hij er? Ja, hij is er. Ik had je net nog niet gezien. Applaus voor Rutger. Wethouder Sociale Zaken, Diversiteit en Democratisering. Dan is Manta Waldrink in de zaal. Kom maar naar voren. En Ale van Steenis. Ja. Welkom. Sonny. Oké. Sonny. Ja? Je zag me. Oké, nee. Ik zit te kijken dat ik de mensen hier niet kunnen zien. Ik wil, misschien is het goed om te melden, wethouder Marjolein Molman, met haar hebben we voorbereid. Ze zou eigenlijk hier zijn, maar ze kon niet zijn. En zowel in plaats van haar, maar ook als ter aanvullen van de avond, hebben we natuurlijk, we hebben gezegd, als jij niet kan, willen we wel hoger op. Ja. Dus we zijn blij dat... Je bent toch loco? Ja, dat de wethouder, loco-burgemeester... Rutger, je bent toch loco-burgemeester of niet? Ja, loco-burgemeester. Ik dacht, hij kwam met zijn ketting, zijn bling-bling, maar dat heeft hij thuis gelaten. Maar in ieder geval mag ik applaus dat hij ons kon helpen. Oké, ik ga gelijk met de deur in huis vallen, want we hebben niet veel tijd. Wat zijn de voornaamste struikelblokken volgens jullie die ervoor zorgen dat het onderwijs in Amsterdam niet inclusief genoeg is? Ja, dat is een vraag die heel moeilijk te beantwoorden is, omdat er heel veel zijn. Ik denk dat je dat onderwijs niet of dat we segregatie in het onderwijs hebben, heeft onder andere te maken met gewoon sociaal-economische segregatie, met ruimtelijke segregatie. Maar ook, en dat is net al genoemd, onderadvisering speelt daar natuurlijk ook een hele belangrijke rol in. Dus volgens mij moeten we daar ook niet te makkelijk over doen. Er is echt een veelvoud aan factoren die maken dat het onderwijs gesegregeerd is. En ik denk dat het op de lagere school nog relatief meevalt. Maar zeker in het voortgezet onderwijs is de segregatie echt nog wel een stukje erger. Ik ken ook genoeg buurten waar je een witte en een zogenaamde zwarte school naast elkaar hebt staan. Zeker. Ja. Nee, maar dat ontken ik ook zeker niet. Hè? Maar als je kijkt naar de segregatie in het voortgezet onderwijs, dan is die nog wel even een tandje serieuzer. En dat heeft natuurlijk weer te maken ook met bijvoorbeeld onderadvisering. Hoe belangrijk is dat probleem voor jou? Omdat nu je zeg maar de baas bent... ook daarvoor was het wel een belangrijk probleem, omdat ik me er grote zorgen over maak. Omdat in een stad als Amsterdam, waar we eigenlijk opnieuw met elkaar moeten uitvinden hoe je met elkaar leeft. Hè? Omdat je zoveel verschillende groepen hebt en er geen enkele groep meer dominant is, moeten we in zekere zin met elkaar opnieuw uitvinden hoe samen te leven. En als het niet lukt om dat in verbondenheid met elkaar te doen en als we gedeeld naast elkaar gaan leven, ja, dan geloof ik niet dat we heel veel toekomst samen hebben. Dus... daarom dat kansengelijkheid ook voor deze coalitie. Hè. We zijn natuurlijk in mei gestart. Een heel belangrijk onderwerp is. En ook in het coalitieakkoord, in het programma wat wij als de komende 4 jaar willen doen, is denk ik, inclusiviteit en kansengelijkheid zijn hele belangrijke onderwerpen. Ja, jullie hebben natuurlijk ook het manifest getekend. Ja, ik zag mijn handtekening. Ja. En daarvan zien we ook veel terug in het coalitieakkoord, toch? Ja, dat klinkt zo om dat van jezelf te zeggen. Maar we hebben veel maatregelen, denk ik, overgenomen. En ook op heel veel verschillende onderwerpen. Fijn. Ja, jij wil gelijk reageren. Ja, onderadvisering, maar ook bovenadvisering. Ik denk dat de manier waarop de gemeente heeft gestuurd op huisvesting in het verleden daar ook een bijdrage in heeft geleverd. Als je het hebt over segregatie. Dat is het antwoord op de vraag die je stelt. Dus ik denk dat we, en je zei al, het is heel complex. Ik denk dat we meer antwoorden hebben te geven dan alleen maar zeggen van nu moeten we sturen op kansengelijkheid. Want het is een heel complex verhaal. Zeker. Maar jij bent van het schoolbestuur van de Montessori middelbare scholen, als ik het goed begrijp. Want als je kijkt bijvoorbeeld naar de scholen die onder jullie bestuur vallen, die zijn ook vrij gesegregeerd, toch? Dat verschilt heel erg. Ik ben bestuurder van de Montessori College Oost. Er zitten heel veel nieuwkomers. Hebben we basiskader. Het heeft een andere kleur dan het Montessori Lyceum Amsterdam.
waar je ook bestuurder van bent. In Amsterdam-Zuid, ja. Waar ik ook bestuurder van ben. 2000 leerlingen op een hele kleine postzegel met het museumplein als schoolplein. Ja. Ook niet altijd even handig. Ben ook gelukkig met de IFCO kunstvakschool. Het ziet er alweer heel anders uit in populatie. Maar dat is een heel kleine school. Dat is best wel een wat gemengdere school, toch? Ja, maar de mooiste school als het gaat om diversiteit is het Metis Montessori Lyceum. Met 50 nationaliteiten, ik denk wel meer. Een heel divers publiek. Ook binnen de HAVO-VWO. Dus ik ben best trots op. Ja, is het voor jullie als bestuur, is het van dit thema van belang? Is dat iets waar jullie mee bezig zijn? Ja, en niet alleen ik als bestuur, maar de gezamenlijke schoolbesturen zijn hier heel actief mee bezig. Een beetje vanwege sturing soft governance van de gemeente Amsterdam. En dat is best complex, want we zijn met 24 schoolbesturen, waarvan er 23 in OSFO, is de vereniging, vertegenwoordigd zijn. Er hebben ook nog een voorzitter bij, die heeft ook een stem. Dus er zijn 24 stemmen. Dat is best ingewikkeld. En wat ik mooi vind, is dat we met elkaar in ieder geval een agenda hebben vastgesteld om hierop te sturen. Zouden jullie geneigd zijn als schoolbestuur om ons manifest te ondertekenen? Ik heb het niet overlegd. Ik denk dat er heel veel schoolbesturen bereid zijn om dit manifest te ondertekenen. Dat zou mooi zijn. Dus is dat een doel voor ons, voor de volgende keer? Ismante, jij doet onderzoek bij de VU. Kan jij iets vertellen wat volgens jou de grootste struikelblokken zijn vanuit het onderzoek wat jij doet om die inclusieve onderwijssituatie te bereiken in Amsterdam? Ja, dat kan ik wel. Er is ook al heel veel gezegd, denk ik, vanavond. Over bijvoorbeeld onderadvisering en segregatie. Maar ook het eerste gesprek eigenlijk over inderdaad een brede school. Hè. Dat kan al beginnen met een brede brugklas. Het vroege selecteren van leerlingen waar ja, heel veel gebeurt. En heel veel kansen worden weggenomen eigenlijk. En het eigenlijk toch ook wel wat tot nu toe een heel uniek systeem is, het stapelen in Nederland. En waarvan we in ieder geval weten van de tweede generatie die hoog opgeleid is, Turkse Nederlanders, Marokkaans Nederlands, dat die daar veelvuldig gebruik van hebben gemaakt om te stapelen in het onderwijs. En dat we dat moeilijker maken. Precies. En dat is echt zonde. Dus eigenlijk de strategie die je kan als individu kan hanteren om hoger op te komen in dat onderwijssysteem, dat maken we steeds complexer. Is dat iets waar de gemeente een rol bij zou kunnen spelen om dat minder complex te maken? Of is dat Kijk, we hebben het er al over gehad. Het is een wicked problem, zoals ze dat noemen. Het is niet een op zichzelf staand iets. En het is ook niet alleen voor de gemeente Amsterdam. Het is een landelijk iets. Onderwijs is heel sterk vervlochten, ook met landelijke politiek. Ja. Dus in dat opzicht is het echt wel heel ingewikkeld om, denk ik, veranderingen in gang te zetten. Ook al zie je dat het nodig is. Het heeft inderdaad ook te maken met hoe we hebben gezorgd dat mensen waar ze komen te leven in de stad. Maar ja, er is altijd een rol voor iedereen, absoluut. Ja, ja. We moeten het niet bij alleen maar de individuele schooldirecteur laten, de individuele leraar of de sterke leerlingen die ook empowered soms worden. Het is in ons aller belang uiteraard. Wat ik zelf heb gemerkt, omdat ik heb best wel wat onderzoek gedaan, ook voor een documentaire die ik heb gemaakt naar segregatie in het onderwijs, dat ik merkte dat eigenlijk de meest onwillige groep ouders waren de witte ouders om te integreren. Ja. Zie jij dat ook terug in het onderzoek? Nou ja, daar zijn we nu net mee begonnen met het Becoming a Minority onderzoek aan de VU. Wat specifiek inderdaad, we richten op ons op de witte Nederlanders die in majority en minority steden wonen, zoals Amsterdam en Rotterdam. En die wat dus is majority? Kun je dat even uitleggen? Dus witte Nederlanders zijn in die context ook een van de minderheidsgroepen. Er is geen één numerieke meerderheid meer, bijvoorbeeld in Amsterdam. En dat is een trend die zich zeker door gaat zetten als je kijkt naar kinderen tot de 15. Ongeveer heb je het over 2/3 die niet witte Nederlandse achtergrond heeft. Dus kijk, als je het hebt over kansen en gelijkheid, dan zal je toch inderdaad uit die bubbel moeten komen, want het gaat veranderen. En als je niet kan omgaan met die enorme diversiteit, hè, noem het dan superdiversiteit, die we in ieder geval in deze stad hebben en nog in veel grotere mate waarschijnlijk gaan krijgen,
dan gaan niet alleen ouders zichzelf in de vingers snijden, maar ze ontnemen ook hun kinderen kansen. En dus het altijd op een gesegregeerde school zitten. We denken bij gesegregeerde scholen natuurlijk aan zwarte scholen, maar uiteindelijk moeten we het vooral ook gaan hebben over de witte scholen. Ja, want ja. Die ouders die ontnemen eigenlijk hun kinderen om de kans om te leren omgaan met die superdiversiteit, zoals jullie het noemen. Ja, en die omgang daarmee kunnen omgaan, in ieder geval de tweede generatie die wij ook uitvoerig hebben gesproken, noemt juist hun kracht, het kunnen omgaan, het kunnen switchen tussen verschillende culturele perspectieven, bijvoorbeeld. Ja, dus dat is een belangrijk thema om op in te zetten. Als je kijkt naar bijvoorbeeld onderadvisering als schoolbestuur. Je hebt net het verhaal gehoord van is dat iets wat jullie ook zouden kunnen overnemen, deze strategie? Overnemen of misschien ook al doen, hè? Want ik heb natuurlijk ook brede scholen. Ja. Nee, maar ook bijvoorbeeld om onderadvisering tegen te gaan door bewust te investeren in de kinderen en zeg maar niet uit te gaan van het advies wat ze meekrijgen van de basisschool? We hebben natuurlijk mee te gaan met het advies van de basisschool. En we zien dat daar ook overadvisering is. Daar reageer ik zojuist al op. Dus we hebben te sturen met waar komen leerlingen mee binnen en hoe kunnen we die leerlingen zoveel mogelijk kansen geven. En dat is wat we doen in het onderwijs. Dus het is echt niet zo dat we op de scholen waar ik verantwoordelijk voor ben en ook de andere scholen in de stad kinderen afrekenen op verkeerde advies of wat dan ook. We gaan echt in die eerste jaren heel goed kijken van wat kan er, wat zijn de mogelijkheden. En daar helpen we leerlingen bij. En ik denk dat de stad ons daar ook bij ondersteunt. Ja. Dus er zijn heel veel professionals van goede wil in het onderwijs. Wat wil je zeggen? Nou, kijk, ik denk dat je een heleboel verschillende dingen op een heleboel momenten moet doen. Ik denk dat je als gemeentebestuur moet je kijken naar of je op zo vroeg mogelijke leeftijd met taal aan de slag kunt. Dat je weet dat taal een ding is wat selecteert. Die onderadvisering en hoe je daar als school mee omgaat is natuurlijk wel degelijk een ding. Hè? Ik bedoel, ik ben zelf een klassieke stapelaar. We hebben dat moeilijker gemaakt. Dus daar moeten wij ook wat mee. En je kunt ook eens ook kijken hoe je opstromers kunt bevorderen. Hè? Dus er zitten gewoon, volgens mij heeft iedereen daar zijn eigen rol in te spelen. En zijn er een heleboel dingen die we tegelijkertijd moeten doen. Maar even concreet, als we het hebben over onderadvisering. Het probleem daarbij is ook vaak dat leerkrachten onbewuste vooroordelen hebben, waardoor ze kinderen een lager schooladvies geven dan wat ze aan kunnen. Of een hoger advies. Of een hoger schooladvies. In mindere mate. Zeker, zeker. Ja, maar we niet in deze stad. Maar waar komt die overadvisering het meest voor? De opwaartse druk van ouders heel groot is. En dat er ook heel veel ouders zijn die echt pushen om een zo hoog mogelijk advies voor hun leerling te krijgen. Zodat ze naar die categorale gymnasia kunnen. Maar dat is meer een probleem bij de hoger opgeleide ouders. Volgens mij hadden we het. Nee? Wacht even. En volgens mij hadden we het daar zojuist ook over. Dat er ook aan, die kant heel veel gebeurt. Jij krijgt straf, want je praat doorheen. Nee joh. Nee, kan je even staan? Wie bent u? Ik ben Riemke de Vries en ik ben directeur van een basisschool. En ik probeer de kinderen echt heel zorgvuldig het juiste advies te geven waar ze mee ze verder komen. Ik heb twee problemen. Ik heb heel veel opwaartse druk van ook laag opgeleide ouders die hun kinderen heel graag op een zo hoog mogelijke school willen. Want zij zeggen theoretisch onderwijs is altijd het beste onderwijs. Zo is onze maatschappij natuurlijk ook ingericht. Dat is ook echt een probleem, vind ik. Dat we het praktisch onderwijs onvoldoende waarderen. Het dus zit al in de naam, hè? Lager opgeleid. Precies. Ja. En daardoor gaan kinderen dus naar huiswerkklas en worden ze geduwd en gestuwd. En dat is niet altijd in het belang van het kind. En het tweede probleem, en dat kunnen we echt oplossen hier in Amsterdam, is dat wij geen KT-adviezen mogen geven. En dat is echt een groot gemis. Dus wij mogen geen gemengd advies geven aan onze kinderen. Het is of theoretisch of praktisch onderwijs. En daar gaat de segregatie echt wel. Daar begint het. Dus dat kunnen we hier in Amsterdam oplossen. Okay. Dank u wel. Maar Rutger, even concreet. Want bijvoorbeeld een van de voorstellen in het manifest wat wij hebben gedaan is om trainingen te geven aan leerkrachten op het basisonderwijs. Mm-hmm. Zodat ze zeg maar, zich ook bewust worden van hun eigen bias in die schooladviezen. Gaat de gemeente daar geld voor uittrekken? Dan moet ik even nadenken, want ik weet niet precies. Marjolein Moorman, de wethouder onderwijs, is in ieder geval bezig met een groot plan kansgelijkheid. Dat komt in het eerste
In het voorjaar, daar zit ook vrij veel geld in. Maar dit is ook iets waar ik zelf nog wel naar wil kijken om mee aan de slag te gaan. Ik ben zelf bezig met een vrij groot programma over discriminatie op de arbeidsmarkt. De arbeidsmarkt is natuurlijk een volgende fase waar segregatie versterkt wordt of plaatsvindt. En discriminatie met stageplekken is natuurlijk bijvoorbeeld, de overloop. Bijvoorbeeld, en ik vind dat ik ook alleen bedrijven aan kan spreken als ik zorg dat de gemeente zelf zijn zaakjes op orde heeft. En laten we zeggen de logische partners van de gemeente ook hun zaakjes op orde hebben. Dus dat betekent dat ik, of het nou de politie en onderwijs, dat plekken zijn waar ik vind dat ik vanuit mijn diversiteitsverantwoordelijkheid ook aan de slag moet. Dus ik denk dat, zoals het in het manifest staat, dat het een zinvol ding is. Maar ik kan nu niet aanzeggen. Ik kan niet met cijfers komen. Als je me dat over een tijdje kunt vragen, maar daar ben ik nu gewoon nog niet. Dus, want dat zit nog gewoon in de aanpak die ik aan het ontwikkelen ben. Ja. Sunny, ik ga je even onderbreken. Mm-hmm. Wij hebben ook gasten in huis. Anders is het onbeschof om alleen maar aan tafel te zitten. We weten allemaal hoe ik dat gaat. Ik zie een rolverwisseling. We zien allemaal hoe het gaat als je mensen niet aan tafel laat. Zal ik je een paar vragen mogen stellen? Mag ik zeggen je? Oké. Steven Tan, klopt dat? Ja. Directeur, Makanti College. Ja. Nou, je zit hier en je hoort dit aan. En ik ben eigenlijk benieuwd hoe je tegen al die vraagstukken die je langskomt, tegenaan kijkt. Ja. Mag ik even overnemen? Een van de dingen die me opvalt in het hele gesprek is dat we het vooral over cognitief en het kwalificerende van onderwijs hebben. En in mijn beleving gaat onderwijs wat breder dan dat. Dus het gaat niet alleen over het verbreden van scholen, waar ik vind dat Amsterdam nog zetten heeft, maar het gaat ook over het perspectief, wat is de functie nou van onderwijs? En met name de socialisatiefunctie van onderwijs is in mijn beleving onderbelicht geweest de afgelopen politieke periode. Want Amsterdam slaagt er gewoon bijzonder slecht in om de brug te slaan tussen de verschillende culturen en de diversiteit in zijn algemeenheid. Je kunt dat op het politieke bordje leggen, maar je kunt ook zeggen de besturen die zijn te veel en daar zou ook een slag gemaakt kunnen worden. Dus ik denk dat daar niet één antwoord op te formuleren is. Alleen, ik zeg alleen, het kan wat breder. Maar heb je een concreet... De concrete vraag is van, een wethouder begint over kansongelijkheid. Ik ben bijvoorbeeld al 3,5 jaar bezig met een project en dat heet Ongelijk Onderwijs voor Gelijke Kansen. En ik heb mevrouw nog niet gesproken of gezien. Wat gaat de gemeente doen om te zorgen dat de informatie die er al is, met scholen die al veel ervaring hebben, die in de kritische punten op de stad zitten, om die te bevragen en om ze aan tafel te krijgen, om die ervaringen ook mee te nemen. Dus jij zegt eigenlijk als advies naar de gemeente toe, van doe een inventarisatie en kijk welke good practices er zijn en ga daarmee beleid maken. Ik hoef niet eens in het hoofd van Marjolein te kijken. Ik weet zeker dat ze dat wil. Dus dat kan ik bij deze ook dan wel toezeggen. Want als zij dat niet doet, dan doe ik dat zelf wel. Want dat is volgens mij belangrijk. Dat is niet om er nu me er makkelijk van af te maken. Ik ken het initiatief ook niet, zeg ik er gewoon bij. Maar ik denk dat dat heel belangrijk is, omdat er heel veel initiatieven in de stad zijn. Waar we natuurlijk, we hoeven niet altijd het wiel opnieuw uit te vinden, maar... laten we ook wel eerlijk zijn, daarmee zijn we er natuurlijk ook niet. Ik ben het overigens erg eens met uw punt over die socialisatiefunctie van het onderwijs. Want ik denk dat we ook burgerschap in die zin moeten versterken. En dat burgerschap ook moet gaan over hoe leef je nou met elkaar in deze hyperdiverse stad samen. Ja. Mag ik? Ben je content? Voor nu? Voor nu toch? Oké. Geef me zo even uw gegevens alsjeblieft. Ja, zeker. Ik denk dat die mensen in het onderwijsveld die ons niet kennen of we geen contactgevens hebben. Wij hebben een korte lijn, want ze hebben toch wat goed te maken aangezien dat ze ons manifest hebben getekend. Dus als je via ons gaat, zorg ervoor dat je komt. Het is misschien goed om te zeggen dat de wethouder onderwijs wel bij ons op school is geweest. Een aantal dingen heeft gezien en ook op andere scholen. En ik weet dat ze bij jou ook heel veel te leren heeft. En dat weet zij ook. Ze moet gewoon een tour doen. Net als de koning doet wanneer een nieuw koning of koningin komt. Dat doet ze. Ja, ze met kijk eens aan. Oké. Nou, dat gaan we gewoon daarmee verder. Maar we hebben nog één gast. Hussein. Wat zeg je? Mevrouw in de zaal. Oh. We gaan eerst nog even naar Freddy. We blijven hier, ja?
Oké, ik hou dat te goed. Als zij de enige is, tenzij nog meer mensen hun handen gaan opsteken. En dan moeten we overslaan. Hussein Asma. Zeg ik het goed? Ja, toch? Ja, oké. Directeur Metis Montessori College. Nou, eigenlijk zelf de vraag. Als je hierna luistert en je kijkt naar eigenlijk school waar je zelf bij betrokken bent. Wat zou je eigenlijk ons kunnen meegeven qua good practice vanuit je school? Nou, ik ben directeur van Metis Montessori Lyceum. En ik had het eerste jaar wel een hele dus diverse school. Dit is zeg maar jouw baas. Ja, nou ja, Al is mijn baas, klopt ja. Waar hij zo trots op is. Terecht ook. Hij is trots op jou, ja. Ik moet zeggen, en op de leerlingen op als, jouw school? Als schoolleider kom ik ook van ver. Ik had wel een hele, vanaf dag 1 een hele diverse school. Ik had alleen maar Nederlandse kinderen van Turkse origine en die kwamen uit verschillende steden. Maar diversiteit moet je toch van je kracht hebben. Natuurlijk moeten we van politiek en omgeving ook een en ander kunnen we verwachten. Maar ik ben van overtuigd dat je voornamelijk van je eigen kracht moet hebben. Nu moet ik oppassen als schoolleider dat ik dan niet te wit moet gaan worden. Want dat is dan volgende valkuil om de diversiteit te behouden. Want jouw school is nu aan het verwitten, zeg maar. Ja. Okay. En ik ben helemaal eens met het stukje wat net benoemd werd. Net als innovatie, digitalisering, is diversiteit geen keuze meer. Het gaat erom wanneer komt het bij je of bij je school. Dus wanneer heb je daarmee te maken? Wat ik wel belangrijk vind, want ik hoorde wel vanuit meerdere hoeken over brede scholen. Wat mij wel verbaast, zowel bestuurlijk als politiek, dat het dan ook wel toegejuicht wordt. Maar onder andere, vooral de laatste jaren, dat het dan ook een stukje categorisering op verschillende scholen in de stad gestimuleerd wordt. Door de gemeente? Niet alleen door gemeente, maar ook bestuurlijk. Ali is hier, maar hij is wel van de brede scholen. Er zijn natuurlijk meerdere bestuurders. Hoe gaan jullie dat stukje, stadbreed, bestuurlijk als politiek aanpakken? Dat is een goede vraag. Dus er wordt ingezet op brede scholen, maar de praktijk is anders. Nou, volgens mij klopt dat niet helemaal. Want volgens mij is het aantal brede scholen de afgelopen 5 jaar toegenomen. Maar ik moet hier gewoon het antwoord op schuldig blijven. In het coalitieakkoord staat dat we graag brede scholen willen. Volgens mij willen we dat dus ook ondersteunen. Maar weet wel, als gemeente ga je vooral over huisvesting. Hè? Dus het is nou niet zo dat wij het onderwijs bepalen. Maar ik denk dat het onwaarschijnlijk is dat wij heel actief een nieuwe categorale school gaan stimuleren. Maar ik weet dit gewoon niet precies. Dat durf ik gewoon niet te zeggen. Maar het is misschien wel goed om eens een keer over verder te praten. Want de manier waarop we sturen op krimp en groei en met elkaar over in gesprek zijn, leidt misschien wel niet tot brede scholengemeenschappen in de zeer nabije toekomst. Dus dat, het is best interessant om nog eens met elkaar even uit te zoeken. Nou, maar dat lijkt me goed. Ik zal het aan de wethouder onderwijs doorgeven. Ik had nog een ander puntje. We hebben, als het goed is, Max, een foto van een schoolbestuur. Ja, dit is een schoolbestuur. Herkennen we het zijn de gezamenlijke schoolbestuurders. Ja, dit zijn ze allemaal. Oké, wat valt op hier? Iemand in wel rood. Is er iets opvallends aan deze foto? Ik zie het niet. Zien jullie? Iemand in wel rood aan. Ja. Sonny. Nee, maar dit is natuurlijk jammer, of niet? Hoshi, we moeten een switch maken. Maar dit helpt natuurlijk niet mee. Nee, natuurlijk niet. Nee. Wat vind je? Het ziet er zonnig uit, hè? Nee, maar het zijn... Nee, maar ik denk dat je daar een punt hebt. En ik denk dat het ook heel belangrijk is om te sturen op diversiteit in alle geledingen van de scholen. En dat dat bij schoolbestuurders niet gelukt is tot op heden, is natuurlijk ook veelzeggend. En wie zijn daarvoor verantwoordelijk? Dat zijn wij dan toch ook wel zelf. Ja, maar zou het iets zijn om dat bewust te gaan veranderen? Ik weet het wel zeker. Ik denk ook dat het van belang is. Er zit nog een laag boven zo'n laag als deze. Hè? Dat zijn de raden van toezicht. We hebben gisteren het profiel opgesteld voor nieuwe leden raad van toezicht voor de Montessori Scholengemeenschap Amsterdam. En daarin hebben we gezocht naar de tekst. Welke tekst nou is nou correct om te zeggen dat we daarin diversiteit koesteren. Op alle niveaus. We hebben maar één bestuurder. Dat ben ik dan toevallig. Even. Hebben jullie dat vanuit... Ik sta hier achter. Ja, ik ben vliegende keeper. Hebben jullie dat dan, je zegt we hebben gekeken hoe wij het anders kunnen doen voor meer diversiteit, maar doen jullie dan uit jullie zelf? Want als ik naar deze clubje kijk, ik heb geen probleem mee, maar het gaat mij erom, zijn ze bewust ervan dat ze heel veel dingen zelf niet kunnen bepalen of niet die expertise of die ervaring misschien hebben om
diverse, die superdiversiteit die we over hebben om te kunnen vertegenwoordigen? Ik ben me daar al heel lang zeer bewust van. Heeft er wel toe geleid toen ik gevraagd werd voor deze baan dat ik geen nee heb gezegd. Ja, dus dat is dan ook een deel van het verhaal. Maar wij sturen heel erg op diversiteit in alle geledingen van de school. Ook op het niveau van de Raad van Toezicht. Dat is de club van mensen die boven mij zitten. En ik zou het toejuichen als we... Laten we ook eerlijk zijn, met een tekst ben je er natuurlijk niet. Hè? Ik bedoel, je hebt zoeken en je hebt zoeken. Nee, maar dat vind ik wel ingewikkeld. Maar dat heb jij natuurlijk bij GroenLinks Amsterdam ook gedaan. Bewust Kijk, natuurlijk zal dat door sommige mensen negatief uitgelegd worden als voorkeursbeleid. Maar ik vind het het wegwerken van achterstanden. En wat wil je nou precies? Als jij vindt dat je raad van toezicht of je schoolbestuur een afspiegeling moet zijn van deze stad. Iedereen die zegt, ja, ik heb gezocht, maar kon ze niet vinden. Ja, dan zoek je maar wat harder. Denk ik dan. Misschien kunnen we dan afsluiten met... Sonny. Één vraag aan Ismanta stellen. Oké, natuurlijk, sorry. Heb jij advies over hoe die diversiteit bevorderen? Ook bijvoorbeeld op dat bestuurlijk niveau? Advies. Ik denk dat, wat jij net zei, Rutger, je kan ook gewoon beter kijken. En je hoeft ook niet zo ver te kijken, hoor. Want er zijn genoeg mensen beschikbaar. En je zal je moeten gaan realiseren dat het niet houdbaar blijft zo. En het niet moeten gaan zien inderdaad alleen maar als het wegwerken van achterstanden of social justice of zo. Het is gewoon een realiteit. En op een gegeven moment heb je anders geen bestuurders meer om uit te kiezen als je zegt dat je ze niet ziet. Dus dat zou mijn advies zijn. Open je ogen en zie die stad is echt heel erg aan het veranderen. Ja. Ja. Ja, ik heb mezelf schuldig gemaakt door iets te beloven en nu moet ik het waarmaken. Kan je naar deze kant komen? En daarnet werd iets gezegd en de helft van de zaal keek naar mij, breng de microfoon hier. Maar dat doen we in de deelsessies, lieve mensen. Ja, ik had nog een vraag, aanhakend op wat er net al is gezegd over de superdiverse samenleving. Wat ik nog een beetje mis in het verhaal is, hoe betrekken jullie de PABO-opleidingen hierbij? Want het gaat ook om het verankeren van en het verduurzamen van kennis, van vaardigheden. En er wordt heel veel verwacht van leraren en docenten op dit moment. Dus je kunt wel projecten gaan opzetten, maar begint ergens en het eindigt ook ergens. Maar het verduurzamen via PABO-opleiding, wat voor visie hebben jullie daarop of ideeën? Thanks. De PABO leidt op voor primair onderwijs. De lerarenopleidingen die voor voortgezet onderwijs opleiden, zijn wij intensief mee in gesprek. En als ik kijk naar wat voor populatie er tegenwoordig op de lerarenopleidingen rondloopt, die gelukkig ook bij ons stage komen lopen, dan is daar al een hele slag gaande. Ja, maak je me ook niet zo'n zorgen om. Klopt. Nee, daar maak ik me echt geen zorgen om. Dat daar is misschien wel meer diversiteit dan bij ons binnen de schoolbesturen. Ja. In ieder geval, ja. vanuit Wit aan Zet kan ik wel zeggen dat wij bezig zijn met een plan om langs PABO's te gaan, om daar awareness te geven, trainingen te geven aan aankomende leerkrachten op dit thema in ieder geval. En ik heb ook gemerkt dat de schoolbesturen die ik afgelopen jaar mee in contact ben gekomen, merk ik dat ze ook wel realiseren dat iets moet gebeuren. Maar soms is gewoon onkunde en waarnaast natuurlijk ook onwil er is. Ik denk dat die schoolbesturen die we net zagen, iemand moet weg en iemand moet komen. Maar als iemand weggaat, wordt om zich heen gekeken. En dan is van, hey Jan, wat doe je volgende week? Zou je in schoolbestuur willen zitten? Dus ik denk dat de aanpak zelfs, daaraan moet je mensen hebben die divers mee kunnen denken. Dan zou ik gewoon expertise's laten overkomen om samen te zitten. Om te kijken hoe we dit kunnen verder oppakken. Dankjewel. Dit is het bruggetje naar de deelsessies. Weet iedereen ondertussen bij welke deelsessie die zich wil aanschuiven? Hebben jullie erover nagedacht? Sommige mensen zagen geen kleur. Ik bedoel, hadden geen kleur. Wie waren die mensen die geen kleur hadden? Weet jullie het al? Oké. Dan moet ik eventjes... want ik weet niet precies welke sessies waar het staat gaat. Aan de zijkant. Oh, dat staat hier. Oké. Dus als je het wil hebben over segregatie, dan ben je in de handen van Fatima Elato. Applaus voor Fatima Elato. Fatima, misschien kan je staan. Ja, kom maar.
Als je het over het curriculum en representatie voor de klas wil hebben, dan ga je met mij mee. Die sessie die ga ik leiden. Ik sta er niet bij, maar het is wel waar. Maar waar is Britt, Miguel en Marjolein? Kunnen jullie even opstaan, zodat jullie dat mensen weten? Mag ik applaus voor hun dat ze ons mee willen helpen? En Saskia Grotenhuis, OSB. Dank je wel voor je komst. Nou, ik mag lekker met Fatima. Nee. Jawel. Nee, jij gaat onderadvisering en kansenongelijkheid doen, Jerry. Dat is veranderd op het laatste moment. Ja, maar je gaat toch met Fatima? Andere Fatima, sorry. Zie je? Ja, nee. Sunny. Sunny. Je neemt mijn hele alles in mijn hoofd. Sommige Fatima's zijn wat dominanter. Maar, sorry Fatima. Oké. Even kijken, ik denk dat we moeten gaan, omdat we willen na afloop even kort hier komen, zodat we met z'n allen eigenlijk 2018 wat betreft Witte Aanzet vaarwel kunnen zeggen. En 2019 gaan we gewoon met z'n allen knallen. Dus, hup, hup, hup. Pak je fiets, pak je trein, we gaan. Ik denk dat hij er is om op te nemen. Oké, dat denk ik heel de verhaal. Wie horen bij mij, volg dit. Onderadviseren. Even kijken, wij gaan naar meeting doen. Iedereen is nog druk aan het doorpraten. Thank you. Oké. Kom maar binnen. Wees niet bang. Oké. Jerry, hoe was het bij jou? Gezellig. Ja? Daar gaan we niet voor de gezelligheid. Nee, wij dachten, die schoolbesturen, ze gaan toch doen wat ze willen. Weet je wat, laten we borrel houden. Oké. Nee joh, is niet waar. Zet niet op Twitter. Yes. Fatima, jij was jij deed de sessie segregatie. Rutger zat ook bij jou. Ik hoorde net even in de wandelgang, hij zei goede sessie. Zijn er dingen naar boven gekomen die voor jou, want je bent natuurlijk al lang bezig met deze thematiek. Zijn er vernieuwende ideeën naar boven gekomen? Nou ja, ik vond het sowieso fijn om mensen uit het onderwijs te praten over vraagstukken. Ik heb 6 punten een beetje globaal samen met Saskia even samengevat. Een van de dingen die ik interessant vond is die uitstel van die selectie. Die is al gezegd, hè, en de kinderen op 12, 13 al dwingen om te kiezen, is eigenlijk te vroeg, geeft ze nou de ruimte. En geen aparte HAVO's apart en MAVO's apart. Echt voor die brede scholengemeenschappen gaan. En dat ook gaan stimuleren. Dus in plaats van degene te straffen die het niet goed doen, moet je juist degene die het goed doet gaan belonen. En dan wordt het vanzelf wel interessant. Ook vanuit de gemeente belonen? Ja, maar ook vanuit, dus ook schoolbesturen moeten wat doen aan het imago verbeteren. Maar ook vanuit de gemeente dus anders daarmee omgaan. Wel een interessante discussie over de oude bijdrage die ook uitsluitend kan zijn. Daar moet een keertje wat iets heftiger besluit op komen dan alleen maar het mag niet meer uitsluitend zijn. Ik heb geofferd oude bijdrage afschaffen. Daar was de zaal half gemengd over. De ene groep vond het wel en de andere niet. Dus ja, leefcommunity. Dus als je dan toch kinderen gaan naar hun buurt op school, zorg er dan voor dat je dus de school een soort leefcommunity, een leercommunity wordt. Dus niet alleen maar school, maar ook de voorschool, ook de zorg erbij. Dat je zo peuterspeelzalen zo klein mogelijk, zo groot mogelijk in die omgevingen. Eigenlijk zou je dus een foto moeten maken van de assen van de stad en de kwadranten. En moet je kijken hoe dat georganiseerd is. Dat lijkt me bij uitstek iets voor de gemeente, de ontwikkelaars, zeg maar de gebiedsontwikkelaars en de schoolbesturen. Ik heb er nog een hard hoofd in om een gezamenlijke pedagogische socialisatievisie te maken met alle schoolbesturen. Ik vind 26 schoolbesturen met alles blijf ik echt net iets te veel in deze stad. Maar het zou dus goed zijn dat de schoolbesturen met elkaar, werd er gezegd, gaan nadenken over die pedagogische visie. En wat willen we nou met het onderwijs en hoe zorgen we nou voor dat we dit thema aanpakken? Nou, ik vind het een goeie. Moeten we ook vooral blijven doen. Maar waren er ook mensen van schoolbesturen zelf die dat wilden gaan oppakken?
Ja, er waren mensen van schoolbestuur. Ja, ze knikken er al die het wilden oppakken. Dus ik vind het fijn als dat gaat gebeuren. Maar dan moeten we ook in de gaten houden met Wit aan Zet. Dus arbeidsdagen afschaffen heb ik gezegd. De foto moet anders, werd er gezegd. Maar ik hou niet van niet smart geformuleerde doelstellingen. Want ik weet als je dat zegt. Want al 25 jaar sinds ik actief ben, roept men, we moeten meer diversiteit hebben. Alle takken van sport op dat. Maar dan zeg ik, als je dat echt wil, dan moet je zeggen, nou, binnen 4 jaar is die foto anders. En is misschien 20% anders. Kijk, dan heb je ballen, want dan moet je er ook naar werken. Dus ik zou het fijn vinden als de overheid daar ook iets mee deed. Dus gewoon quota instellen. Daar worden mensen altijd kriebelig van. Maar ik zei ja, want ik geloof niet dat dingen vanzelf gebeuren. Dus al die onzin van nee, moet je niet doen. Dat vind ik bullshit. Want geschiedenis heeft bewezen. Als je mensen er niet aan gaat houden, doen ze het ook niet. Want dat kunnen ze niet vinden. Of ik denk, ik word nooit gevraagd. Dus ik snap niet waarom je ze niet kunnen vinden. Hallo, hier is Fatima en laat ik. Hè? Je bent gewoon reclame voor jezelf. Ik ben niet openlijk aan het solliciteren. Maar ik kan mij ook bellen als je andere namen wil hebben. Dat gebeurt niet zo snel. Weet je. Dat vind ik dan jammer. Want ik ken heel veel mensen die het heel graag zouden willen, dit soort dingen. En het vraagstuk dat ook neergelegd is hoe huisvesting werkt. En niet alleen maar huisvesting van het onderwijs, maar gewoon de huisvesting, de ontwikkeling daarvan in de stad. Die werkt natuurlijk segregatie ook in de hand. Want ja, ik bedoel, mensen met. Ik ben in de rivierenbuurt opgegroeid. En ik zie steeds minder mensen met mijn achtergrond rondlopen in de rivierenbuurt. Dan toen ik opgroeide, dat zegt iets over hoe ontwikkeling van die woningen gaat. En ik zie ze wel heel veel in mijn buurt waar ik woon in Oost. Dus daar is ook iets aan de hand. Dus dat vond ik ook interessant om mee te nemen. Is voor de politiek interessant. Want dat bepaalt ook waar je scholen gaat plaatsen. Dat bepaalt ook waar je scholen gaat plaatsen. Volgens mij waren dat mijn 6 punten. Ik heb het zelfs op een papiertje geschreven. Er is netjes verslag. Er zijn heel veel andere dingen gezegd die ook onderwijstechnisch goed waren. Maar er heeft iemand live zitten notuleren. En die Isabel. Ja, en die kunnen jullie gewoon straks kijken. Daar is ze. Ook over stimuleringen. Wat kun je doen? Wat kunnen ouders doen? Dus dat is interessant. Maar ik vond dit wel een beetje, als je zegt schoolbestuur aan zet, ga daar nou maar eens een beetje aan vastbijten. Oké, okay, dus yes. Quota bij de schoolbestuurder is in ieder geval een duidelijk voorbeeld. Nou. Je mag gaan. Je mag gaan. Fatima gaat dankjewel, vandoor. Fatima. En ik wil, ja. En ik wil andere Fatima op stage roepen. Oh, Fatima. Ja, je weet toch. Ja, we grossieren in Fatima's. Sorry, die andere, ja. Waar is ze? Ja, geef haar de tijd. Ze werkt hard. Yes. Nou, was leuk toch? Ja, was leuk het borrel. Even kijken. Ja. Wil je dat ik ga zitten? Of zal ik wat je wil. Wil je zitten? Wil je staan? Oké, okay, geef ik je de microfoon. Vertel maar wat we allemaal een beetje hebben verzonnen. We hebben het over verschillende dingen gehad. Ik had een heel mooi lijstje die ligt nu daar. We kunnen het lijstje wel even erbij pakken. Nee, heb ik je weet het wel wat okay. Er ongeveer is gezegd. Wat het meeste naar boven kwam was toch wel dat ja, heel veel. Ja, ik was het er niet overal mee eens, maar ik ga toch wel gewoon vertellen wat er was gezegd. heel veel huiswerkbegeleiding aanbieden. Daar ben je het niet mee eens. Nee, tuurlijk niet. Ik denk, ja, als je huiswerkbegeleiding moet aanbieden, dan ben je eigenlijk al voorbij het probleem. Je zou eigenlijk moeten willen dat extra huiswerkbegeleiding aanbieden niet nodig is. Maar goed, dus extra huiswerkbegeleiding. Meer op taal. Vond ik wel een mooie iets met... De kinderen scoren zo laag omdat ze de taal niet begrijpen. Dus je zou de toetsen ook in een andere taal of een gemakkelijkere taal kunnen aanbieden. Want uiteindelijk gaat het om het doel. En als het doel wel behaald wordt, ook al is de zinsconstructie anders. Lijkt net spoken anders. Word wat je nu doet. Sorry? Ja, het lijkt net een spoken word ding wat je doet. Ja. Maar ja, goed, taal. Investeren in taal. Ook het segregatie tegengaan. Dus wat eigenlijk de andere Fatima al had benoemd. En dat was het eigenlijk een beetje. Nou, er waren nog wel wat meer punten genoemd, maar ik kan dat nu niet allemaal naar boven halen. Nou, er werd bijvoorbeeld ook gekeken naar gemeente. Wat de gemeente zou kunnen doen. Maar dat was een beetje beperkt. Omdat zij alleen maar gebouwen aanbieden. Ja. Zeg maar. Dat zeggen ze, hè? Ja. Dat zeggen ze. En dat is eigenlijk onze taak om komende maanden daar meer onderzoek naar te doen.
Ik heb nog wel een vraag, want ik weet nog tijdens gesprekken met de gemeente dat we het hebben gehad over het trainen van leerkrachten, als het dan gaat over basisschoolleerkrachten. En daar heb jij natuurlijk vorige keer ook, Fatima. Fatima is leerkracht in een groep 7-8, toch? 8, ja. En als het dan gaat over de bias wegnemen van leerkrachten, dan moeten die leerkrachten daar wel toe bereid zijn om daar trainingen in te doen. En hebben jullie er ook nog over gehad in hoeverre scholen daartoe bereid zijn om dat soort trainingen te doen met hun leerkrachten? Ja, er was wel gezegd dat de schoolbestuur, het is toch wel je huis. Dat je eigenlijk als prioriteit moet stellen om de problematiek van segregatie tot onderadvisering, dat je gewoon eigenlijk prioriteriseert. Dat je zegt, oké, dit is voor ons een prioriteit en hier willen we echt iets aan doen. Dus de wil moet er zijn om te willen doen. En ik denk dat, dat merkte je ook aan tafel, dat we zagen wel met z'n allen in dat schoolbesturen gewoon echt aan zet zijn. Maar hoe we daar komen, dat sowieso was te kort tijd om nu over te hebben, maar we hebben wel een goede basis. Nu kunnen we niet alles herhalen. Bij ons hebben we gewoon, je weet van mij, we hebben alles opgenomen. Dus straks wordt alles uitgetypt. En we gaan gewoon voor zorgen. Jerry is gek met noten leren. Ja. Nee, ik wil je bedanken, Fatima. Bedankt. En, gezien de tijd, waren ook nog één sessie. Miguel, wil jij naar voren komen? Waar ben je? Oké. Okay. Was het jij of was iemand anders? Nee, ik heb het al besproken met Miguel. Ja. Ja, ze wou het aan jou overlaten. Ja. Waar is Britt? Kom maar bij, Britt. Mag ik applaus voor... Zij maakt zich ook heel sterk voor verandering. Ze maakt zich ook heel sterk voor verandering, maar ook meer voor kansengelijkheid in het onderwijs. En welke organisatie ben je bij betrokken? Ik werk voor het NINSEE. We zijn het... Wat is NINSEE? Het Nationaal Instituut voor Nederlands Slavernij, Verleden en Erfenis. Ja, en ik doe educatie daar. Dus ik hoop dat dankzij onze inzet Amsterdamse schoolkinderen natuurlijk ook landelijk meer weten over het slavernijverleden. Oké. Transatlantische slavernijverleden. Kijk eens aan. Bij onze sessie kwamen er heel veel verschillende ideeën. Wij hadden de sessie over het curriculum. Er kwamen heel veel ideeën naar voren die ik zelf ook nog niet naar voren gehoord had. Misschien heb jij er nog dus een paar... Na afloop van... Dus ik heb een paar dingen nog opgeschreven. Even kijken. Sowieso, we hebben met Wit aan Zet en de Black Archives and Easy Solutions en de Openbare Bibliotheek van Amsterdam, dus het project naar een inclusief curriculum gestart. Eigenlijk, want er is nu een curriculumherziening in het onderwijs. En curriculum.nu is daarmee bezig. En er waren dus een aantal mensen van curriculum.nu waar we ook mee in gesprek zijn geweest hiervoor. Maar in de sessie hebben zij ook echt benadrukt van... kijk op curriculum.nu en geef nog input. In januari is er een mogelijkheid om input te geven. Dus dat was een van de dingen. Dus geef input in de curriculumherziening die nu landelijk wordt gedaan. Daarnaast was er iets naar voren gekomen. Inclusiviteit, onderwerp maken in de beleidsplannen, ondersteuningsplannen. Dus conferenties, leren van best practices. Maar werd ook gezegd van door werkdruk zijn leraren eigenlijk methodeslaven geworden. Dus er werd gezegd van de methodeschrijvers, dus de schoolboekuitgeverijen, hebben zoveel macht gekregen en het zijn er een paar. En zij geven ook stereotype voorbeelden, gebruiken ze. Dus eigenlijk één idee was, misschien kunnen we een project opzetten om nieuwe schoolboeken te crowdsourcen. Dus dat we op basis van de doelen die er zijn, goede boeken kunnen maken die daaraan voldoen. Later werd er ook gezegd van misschien is het makkelijker om herzieningen te maken. Misschien in samenwerking met bepaalde uitgeverijen. Dus updates. En er werd ook gezegd dat, dat leraren eigenlijk maar voor 50% de methodes moesten volgen en voor 50% zelf invulling moesten kunnen geven aan hun lessen. En dat ze daarbij ook de buurt
en de ouders meer bij moesten betrekken. En nog twee gemeenten kunnen... Dus de gemeente kan gevraagd worden om aanvullend lesmateriaal te ontwikkelen misschien. En er was een idee om een decolonisatiestudiedag te doen. Dat gaan we voor zorgen. Klinkt bijna als een revolutie. Even kijken. We moeten gaan drinken. Heb je nog aanvulling? Ja, dat docenten ook meer vrijheid moeten kunnen krijgen om hun eigen lesmateriaal te ontwikkelen. Dat docenten de vrijheid moeten krijgen om eigen lespakket of lesmateriaal te kunnen ontwikkelen. Er is veel gezegd. Dankjewel, Miguel en Britt. Applaus. Ja, zeker. Ja. Zeker. En misschien is meteen ook goed om te zeggen dat Wit aan Zet is natuurlijk... Mensen zien vaak Sonny en ik, maar het is een hele team. We hebben heel veel professionals hier die ons bijstaan. Dus zelfs als je niet op mijn niet-blauwe ogen gelooft... kan je nog steeds vanuit gaan, we doen dit echt met hart en ziel... We doen het geheel vrijwillig, omdat we gewoon belangrijk vinden dat de volgende generatie Amsterdammers, maar ook wel misschien heel het land, dat zij gewoon nog beter, betere pakket meekrijgen naar school. En dat de school gewoon nog beter erop toe kunnen zien dat zij voorbereid zijn op de toekomst. Dus ik vind het heel mooi dat we hier zijn. Het is, hoe is het, Sonny? Sonny Dink. Ik wacht altijd op die hele lange eindspeech van jou. Ik heb aan die tijd gehouden. Mag ik je even wat zeggen, Sonny? Ze hadden al heel lang rode letters. Ik heb tijd gestolen. Ja. Ze zijn rood, maar ik heb nog tijd. Het is onze laatste event. Van dit jaar uiteraard. Komende maanden en zeker in het nieuwjaar gaan we gewoon knallen. Zullen we proberen voor... eindschooljaar, zeg maar, dat wij gewoon het manifest hebben. Met de schoolbesturen, ondertekend. Wij hebben wel hulp nodig van de schoolbesturen die hier zijn. En we willen echt vragen. We willen niet dicteren hoe onderwijs moet uitzien. We willen niet tussenkomen, maar we willen wel kijken waar wij verbeteren kunnen brengen. Want ik denk... Het helpt niet alleen de school, maar vooral de docent wordt ontlast van alle druk dat op ze komt. Zij krijgen meteen direct met ouders te maken. En al die boosheid, frustratie en alles. Schoolbesturen zijn vaak in een torentje die je ze niet ziet. Ik zeg het gewoon omdat het zo is. En ik denk dat de docenten, ja, ik weet het. We hebben het niet over directie, we hebben het over besturen. Ik zou zeggen, laat alle mensen hier, zoals ik zeg, er moet werk verzet worden. Als je zich aangesproken voelt en je zegt, ik ben een docent of ik ben, dit grijpt me aan en ik wil zeker bijdragen. Meer handen maken, licht werk. Laat je gegevens straks achter en dan zullen we zeker contact opnemen om dit samen op te pakken. En ook de schoolbesturen willen we zeker, want dat is een goed begin, om met elkaar gewoon nader kennis te maken en te kijken hoe wij dit kunnen opzetten. Zodat gemeente haar werk kan doen, schoolbesturen hun werk kunnen doen. En zodat we uiteindelijk komen bij het gezamenlijke doel, wat is een inclusief onderwijs voor alle. En het laatste leerlingen. Woord gaat naar Fatima. Nee, niet het laatste woord. Wat ik wilde zeggen is, ik zei het in mijn hoe heette het net? Deelsessie. Want het is echt samenwerken en samen dit gaan doen. Als we het echt allemaal menen met z'n allen en we hebben creatieve ideeën. Ik heb in mijn deelsessie gezegd, als je straks naar huis gaat, zaterdagochtend wakker wordt, kopje thee aan het drinken, ben ik verhip. Ik had toch zo'n gouden formule, ben ik vergeten te doen. Mail witaanzet@dezwijger.nl. En gebruik het ook echt, want al jullie eigen ideeën, zeker de schoolbestuurder, de directeuren, maar ook de docenten die hier aanwezig zijn, jullie kunnen ons helpen om het verhaal sterker te krijgen. Want wij komen niet uit jullie wereld. We hebben er allemaal een oordeel over. En als je wilt dat wij ons oordeel veranderen, help ons dan. En geef ons ook munitie, want deze mensen zitten regelmatig met politiek bestuur om de tafel, om datgene te doen wat ook echt ten goede komt aan onze kinderen, onze stad en jullie scholen. Dus gebruik het mailadres AUB. Oké, dan gaan we nu echt naar de bar. Ik bedank Sonny, jullie allemaal. Jij en je bar. We willen Pakhuis de Zwijger bedanken. Dat ze we nog een jaar met ze door mochten brengen. We willen alle professionals om ons heen bedanken. En we willen vooral iedereen hier bedanken. En ik wil zeker zonder uitzondering mijn
partner in crime, Sonny Bergman, bedanken. En ik wil Max bedanken. Max. En zeker was ook leuk om de andere ouders van Wit aan Zet te zien. Sanne en Mara. En, oh ja, je wou wat gaan doen. Wat wou je gaan doen? Nee, niks. Ik wil gewoon naar beneden. Oké, ze wil gaan zuipen. Dan gaan we zuipen. Dank je wel.